Hou vast, hou vast. Mijn naam is Ruud Schot, ik ben 36 jaar, woon in Barendrecht. Ik was op zoek naar een personal trainer om naar mijn eigen doelstelling te bereiken en gewichtsverlies. Daar was toevallig die dag Neil ook en het klik was er. En ook gelijk de motivatie die bracht om bij hem te komen. 2,93. De score to beat for today. Ik heb beste resultaten geboekt. Ik heb al een stuk van vetpercentage verloren en met name wat centimeters in de omvang van buik en borst. Het verrassingseffect is zeker aanwezig. Hij ziet waar je zwakte ligt en probeert daar juist het beste uit te halen door extra oefeningen juist op een andere manier toe te passen. Niels is heel sociaal, goed genoeg de humor. Denkt ook gewoon met je mee als je bepaalde vragen hebt om je doelstelling te bereiken. En op een topcoach.